is in deze zone, terwijl we hier opnieuw beelden zien van het peloton. Met Yvonne Madiot daar centraal, de Franse kampioen. Teun van Vliet, Jean-Marie Wampers, Nico Verhoeven. Het is in deze zone dat vorig jaar Eddy Plankaart wegsprong. Achterna gezet door Steve Bauer. Fons de Wolf is er hier ook nog bij. Jan Wijnands. In Brakel ranselt Van Hooijdonk een nog vrij omvangrijke kopgroep uit elkaar. Alleen de Deen Seurens en de Duitser Gultz en Johan Museeuw hebben de moed en de kracht van Hooijdonk. Encore vainqueur du Grand Prix au 3,92. Il y a également Fondriette, vainqueur de Milan-San Remo, encore Sergent, troisième en 83, Valérini, encore Massen. Et vous voyez qu'à 27 km de l'arrivée, dans un mont, Johan Museeuw, champion de Belgique, a attaqué. In een mum van tijd heeft hij Baldato te pakken. In de Tenbosse straat in Brakel zijn de twee samen. De voorsprong is klein, 20 seconden slechts. André Schmil countert, de rest past. De Rus nadert snel op de twee leiders. Museo probably doesn't even know that he's on the ground trying to get back into the race. I don't think he can because the cars aren't around the leaders at the moment. Tenbosse is the next climb, an 11% average gradient. This is the town of Brakel, by the way, which forms the bridge between the two climbs. And they're trying to settle in. They're probably lucky we are in the town because they're out of sight of the chase group at the minute. Now, having said that, here's Peter van Petegem, who's now, is he off the front? Because we're not too sure where he is. Yes, he is. He's just gone away from that lead group. And so Peter van Petegem trying now to reach the leaders. They're still only a few seconds ahead because they also are passing through the town here. Well, Van Petegem is a man, you can see on the right-hand side just how he's risen up in the world rankings. In 1992, he was 719th, but with all the consistent performances he's put on over the last few years, he really has climbed up the standings. He's been coached ever since he was the Belgian national champion by Ferdy van den Hout, and van den Hout, I think, will be very happy today to see the way Peter van Petegem is right. Ja, Museeuw gaat aanleggen. Ja. Terwijl wie geloof ik weggegaan was in de achtervolging op deze Hendrik van Dijk. Daar Museeuw, ja. Links daar, Museeuw. En alles valt eruit elkaar. Kijk eens, voorbij Hendrik van Dijk. Voorbij Hendrik van Dijk. En onze Montani moet daar echt gas geven om Museeuw uit het wiel te houden. Ja, maar Museeuw gaat er niks voor zeggen. Je ziet, die maakt geen gebaren. Die zijn toch een beetje wel aan nu. Peters on the slopes here of Tenbosse. Those long, slender, brown legs, not from the sun but the rust, I think, of all the racing in Belgium this year, as he tries now to climb here with a good pace and trying to pull a little group clear yet again. And it looks as though Farazin's got in this group again, Paul. He's riding superbly today. A great race today by the Belgians. They've been Hebben ze nog altijd een kleine minuut. Ja, en we kijken naar Peter van Petegem op de Tenbossestraat in zijn achtertuin zo hard. Met André Schmil, Hendrik van Dijk, dat zijn de sterke mannen. Johan Museeuw zit daar heel even wat verderop. Met een gulle inspanning halveert Van Petegem de achterstand. Tenbossestraat. Nardello, de pijn verkampend. Van Petegem, kijk eens naar dat aangezicht. Kijk naar die twee aangezichten. Ik denk dat ze nog een ronde van Vlaanderen kunnen rijden. Van Petegem lichtjes versnellend. Cassani die nog altijd goed meegaat. We hadden die eigenlijk al afgeschreven op de Leeuwberg. Hij is er nu nog altijd bij. En de supporters worden gek. Hier is hun Peet. Hij blaast en zuigt zijn longen dan weer compleet vol. En slim als hij is, gaat hij nog niet. Aan de laatste uitdrukkingen te zien van Museeuw en Van Petegem zijn ze zeggen nog niet kapot. Aan het wiel. Van Petegem toont daar al dat hij de echte sterke man is. Museeuw breekt. Altså hvis denne gruppe kommer alene over muren, altså med et minuts forspring ned til feltet, ja, der er ikke så meget mere lige nu. Men så, det kan være som helst ske. Der er Brøjlands indhentet. Stadigvæk ingen, der rører på sig af favoritterne. Stadigvæk lurenpassen. Og du Dirksens allerbærest her. Klar til at skyde sig selv af. Der bliver angrebet op i front.
Dirksen sidder stadig bagerst her. Og så bliver der kørt igennem fra forfølgerne. Og styrt. Der røg mulighederne. Carsten Kron, der var nede igen. Det er næsten synd for ham. Og Bettini er evig arbejdende her. Meters, but it hurts, and it might well shed Ballan at the back here. And the man doing the pacemaking at the front on home turf there is Peter van Petegem, right on the front with Clear, Zabel, Petito up there, Ballan, and of course Tom Boonen. But behind, the job of work that Lance Armstrong is doing is absolutely remarkable. I can only say one thing, Phil, right now. I hope Jan Ulrich's not watching. Well, indeed, but indeed too, the Belgians have put their top two men in this breakaway by sheer effort at the right time. This is going to be a terrific race. I'm not sure why we're getting this counter-attack here from Ivanov, who's on the T-Mobile squad with two men in the lead. That doesn't make a lot of sense to me, but George Hincapie in third place will be saying thanks very much. Well, I'm really not sure about that at all. You've got two men in a leading group of 6 riders. That is very strange. I think Armstrong has done his job for the day and said, OK, George, take over now. I want you to win this race. I've pulled it all back. Now you have to act as a man. Now you've got to show that you're the leader of this team in the one-day classics. And there he is, right on the wheel of Sergei Ivanov, 19 seconds. If you've got it, George, go for it now. Well, I would probably shoot Ivanov if I was in the team. Still the big climb of the wall to come. But already it's looking a done deal for these two. And out of it today, Alessandro Patacchi. Roger Hammond has also crashed out of Discovery Channel. Badly injured knee, it looked like, which will require stitching at the hospital. But this has been a battle of 15 riders. The strong men made the split. And now Bonen and Hoster seem to have the race to themselves. Well, I tell you what, Phil, this man is looking phenomenal here on the front, Tom Bonen. No problem at all for him in the world. He's got a Discovery rider with him, and I wonder if this is a move by Discovery Channel to try. There's no one who will help him. Well, there's 6 guys in there, Phil, cannot help him, and Stegmans is under orders not to help him, and that actually psychologically is not a great thing here. I think now needs to use Tenbosse as a launch pad to try and get rid of these riders with him, because psychologically it's very hard to have a lot of guys sitting on your back wheel. Well, he was second in the Grand Prix E3, so he's warned us of his form. That was only a week or so ago, Fabian Cancellara. He's clearly got the good form. He's got a policeman in Gert Stegmans there who won't help him at all. Here comes the other two. Are they getting closer as we crane our necks to look just around the corner? Stein de Volder, Discovery Channel's big hope, is trying to reach them as well. The man we would have expected, Bettini or Bonen, they're not yet in the picture, and I'm beginning to doubt if Tom Bonen has got the legs today. Well, you can't have the legs every year. There's Bonen not too far away from the front of the group. Michael Bogard in the red, white and blue. Stuart O'Grady just hovering there to see if this all comes back together, because then he will try and take advantage of the situation once again. Salvatore Commesso is the guy in the yellow jersey of Team Tinkoff with the black sleeves. This is Bernardi again, trying to set the pace for Lampre now as he tries. As Bernardi now gets on the front, brings them over the top. Prachtige straat, dan zie je achterom kijkend een peloton, voorlopig nog niet, misschien nog net, nee, ze zijn uit het zicht, ze zijn nog altijd uit het zicht. Wanneer er hier iemand kan springen, dan kan het een goed moment zijn om zo meteen linksaf richting Lierde te vlammen. Zij die Karsten is het brein van Peters dat zich genesteld heeft in de kop van de Volder. Willems, tik in orde. Alan Davis zit daar, hè? Ja, Alan Davis en ook Quinziato die terugkomen. With Manuel Quinziato. So we know behind following are Pipo Pozzato, Stein de Volder, Tom Bonen, and a number of other riders have got across here now. We're all coming back together. And who's driving the pace along on the front? It's Philippe Gilbert with Andreas Clear in his wheel. Of Italiaan zijn.
Want wij vinden dit nu een fantastische wedstrijd, gezien de ontwikkeling. Ik verspreek me, je zal maar Nederlander of Italiaan zijn. Ja, dat dacht ik, ja. Maar dan is dit nog altijd een fantastische wedstrijd. Hè. Nergens staat zoveel publiek dan hier in deze Ronde van Vlaanderen. Dit maakt het wielrennen echt groot. En daarom komen mensen vanuit Mexico en over gans de wereld naar deze wedstrijd kijken. Dat geeft ook voor deze toppers een kick. En voor wie, dacht u, staan deze mensen hier? Uiteraard voor de man in de driekleur. Al weten al die koerskenners, want dat is wat Vlaanderen zo typeert, een paar 100.000, wat zeg ik, een klein miljoen koerskenners, die weten wie bij hem zit. Dit is een fenomeen. Meter opzij. Weet dat hij een blok aan zijn been heeft. De vraag lijkt alleen, wanneer gaat dat blok eraf? Ja, Sinterklaas is al een tijdje geleden. 27 kilometer nog. Sinterklaas woont in Turkije. In Mira. Voilà. Hij vraagt toch wel weer assistentie? Ja, maar dat is een volgwagen. Hè. Die zit om en bij de minuut, die moet erbij komen. Hij wil zijn eigen drinkbus, hij wil zijn eigen voeding hebben. Renaat. Ja, dat komt hoor. Hier komt die volgwagen. En die volgwagen die zit in een wip vooraan. En daar komt die drinkbus, zoals José voorspeld had. En kijk even opzij. Het was om de volgwagen te roepen. Ja. Hij heeft 1 keer met de elleboog teken gedaan. Kom aan, Chava, pak eens over, man. 1 keer. Of 2 keer? Nou ja, 2 keer. En dan voor de rest gewoon zonder omkijken. Hier, nog een laatste keer voor de grens van de 25 nog wat binnenhalen. En dan ja, nog een beetje on. tanken, terwijl hier nog een mannetje staat van Quickstep. Pressure by Sky. They try to reassert their own presence at the front of the bunch as they get onto the Tenbosse. Nothing silly in terms of the tempo.